moet je maar durven. Er zit een heel groot gat. Ja, ik zie het. Het lijkt de Extinction Rebellion wel. Wat is dat nou? Wat die vrachtwagens van Turkije betreft, nou weet ik het. Nou, Maar hopelijk wel met voorbumper, hè? Als Ja, je dit ja. gat zo ziet. extra schadeauto. Ja, Niet meer proberen. niet weer proberen. Doe die Helemaal camera gek uit, van. word ik een hele lelijke kop. Zaggerijn. Ja. Hallo, ik ben Erik. En ik ben Joke. Samen Zijn wij de YouTube donkies. Donkies. Ik heb het gevoel dat die Russen echt wel een beetje levensmoes zijn. Ja. Want Ze hebben die, er ook die genoeg van gaan natuurlijk. hè. echt... Ja, die rijden echt wel heel gek hoor. Ja, zal wel zo horen. Misschien rijden ze in Rusland allemaal zo. Als je die filmpjes ziet met al die auto's. dan klopt het ook wel aardig. Welkom, we zijn in Georgië, we zijn in Tbilisi en we rijden de Georgian Military Highway. En dat is niet voor watjes. Dit is echt ongelooflijk dat we hier deze week allemaal gaan meemaken. En we laten dat natuurlijk allemaal zien in deze film. Hier zie je de kaart. We gaan van Tbilisi naar Stepantsminda. Dat ligt een heel stuk hoger. En de weg, daar kunnen we heel kort over zijn. Het is ongelooflijk. Het begin lijkt allemaal goed, maar we gaan het meemaken. Inhalende vrachtwagens, gaten in de weg. En de camper heeft enorm te lijden. Maar houdt de Fiat het? Kan je met een Ducato deze weg rijden? Wat die vrachtwagens van Turkije betreft, nou weet ik het. Nou, Deze weg gaat naar Rusland. dan zullen ze wel flink Dus mee over handelen. een dikke 100 kilometer is Rusland. En Kijk. vandaar natuurlijk al die vrachtwagens uit Turkije. Juist. Handel is handel. Handel is handel. En wat is er aan de hand? Deze weg is de enige weg die nog open is naar Rusland. Dus hier gaat alles overheen. Ja, is dat een Rus of is dat een Georgaan? Georgiaan is Die echt een beetje haast heeft, hè, zagen Schumacher. we net. Schumacher, ja. Maar, Het schiet hem niet, het is geen millimeter op. Hij vreet zich onvreselijk op. hè. ja. Vet een hele mooie viaduct. Ja, nieuw. Kijk. Ja. Die voorste komt wel, maar hij niet. Hups. Ja, Georgiaantje. Maar ja, en met een BMW hier zo Oh, het is rijden een ze ook niet. transitnummer. Oh, dus hij, Ik denk dat die auto's het land uitgaan. deze, ja. Maar hopelijk wel met voorbumper, hè? Als Ja, je dit ja. gat zo ziet. Extra schadeauto. Ja. En dan moet ik hem natuurlijk even uitproberen. Ik kan een keer naar hem toeteren varen, reis een beetje door man. Dat is helemaal wild. Druk. Oezbekistan. En dat is toch wel opvallend hoor. Terwijl je in Europa hoort dat er sancties zijn en dat Rusland zo ongeveer afgesloten is, zie je de ene na de andere vrachtwagen uit de regiolanden zie je gewoon voorbij komen. En ze halen je in en ze gaan weer terug. Dus er wordt van alles wordt hier vervoerd, terwijl ze denken dat alle wegen dicht zitten. En dat is gewoon niet waar. In plaats van over die hele mooie brug die ik net filmde, gaan we nou over de minder mooie. minder mooie brug. En geblokkeerd. Oh, en die is dus geblokkeerd. Die ene Het koe. is een staking. Het lijkt de Extinction Rebellion wel. Wat is dat nou? Niet te Ik stik geloven. zo rebellie. Die koeien die protesteren tegen het klimaat hier. Ja, en dan Niet gaat ze te op de weg geloven. liggen. Gaan ze op de Oh, weg daar had ik een blokkeren. foto van moeten hebben. Schande. Gaan we naar boven? Ja, Ja, ik zie het. dan moet je film doen nou. Gaat er heel erg Slingert wel heel slingeren. erg, hè? Ja. Dan heb je ook een slinger in je hoofd gekregen Ja. van al die bochten. Maar ik heb even gefilmd, we hebben weer water. Werd hier Ook niet te weer vet geregeld. water. Nou, dat is Zo helemaal uit niet de zo'n bergen. probleem. Er zijn heel veel mensen die dat niet durven, maar ik ben nog niet aan de poeperitis gekomen, pardon. Aan de piep. Maar we gaan klimmen. Dat denk ik wel, ja. Zo te Duiven, zien. duiven. Duiven op de weg. wegwezen. Zo te zien aan de weg gaat ze hier dus niks aan doen, omdat wij net die hele mooie tunnel in maken. Heb ik het gezien? Dat was de plank. Ja, laat maar liggen. Ja, die laten we ook liggen. Planking. Planking. En deze weg, dat zal wel de Een paar omweg jaar worden. wel.
Daar komt die tunnel, dat is niet voor niks. Nee, die tunnel was niet voor niks. Maar wat mooi is die, wordt mooi, maar mooi. En op zo'n reis maak je altijd onverwachte dingen mee. En wat je nu ziet, dat is wel heel erg onverwacht. Zij! Çorba van me? Çorba? Oh, Evet, evet. Antalya, evet. Staan we dan bij op de Siz berg? burada yaşıyor mu? Burada. How are you? How are you? Fijn, fijn. Georgia good, Georgia good. Ja, ik weet. Ze zit thuis hoor. God, wat hebben ze allemaal? Eindelijk weer lekker eten. Oh, Kunivé, zoetlaats, oh, gezellig. met lemon. Oh, maar ik wil een theetje en ik wil een sorbaatje, een soepje. En Turkse koffie. Later Turkse koffie. Oh, is niet meer te houden. En kippensoep. Ook nog, ook Ja. nog. Wil je het hele menu mee? Nee, kippensoep. Jongen. Het uitzicht is wel een Ja, en hier het zit trouwens. gelukkig op een muur. Nou ja, dat weet je niet. Ja. Wat zie je nou allemaal weer? Ik vind heel lekker eten. Ja, jongen, ik kan er niks aan doen, maar ik vind de Turkse keuken zo goed. Kijk die dingen. Oh. Voor het laatst gaat in Erzurum. En zoals de meeste mensen weten, wonen wij in Turkije. Dus we voelen ons helemaal thuis. Dat was lekker. Ja, oké, we zijn weer thuis. Kijk, inderdaad, lokum. Ja. Bir tane Türk kahvesi orta. Evet, ve bir tane çay lütfen. Ze kunnen ons weer verstaan hier, eindelijk. Wij kunnen ze weer verstaan, zo kun je toch zeggen. Eindelijk is het weer verstaanbaar hier. Helemaal goed. Ja, vertel. Ik kon net ingrijpen, hè. Ze waren mijn lokum aan het verwijderen. Nee, maar dat gaat niet door. Nu had ik hem als een veter op tijd. Soms ben je net te laat, dan is het al in de keuken, dan heb je pech. Dus let goed op je eten als je in Turkije bent, want Oké, het is zo afgeruimd. zijn wij nu in Turkije dan? Nee, helemaal niet, Nee, maar we zijn in het Georgië. lijkt er wel op. Ja, Ja. ja. Turks restaurant in Maar ja, Georgië. Goed met voor de elkaar. Bijtjanen, die spreken dus ook Turks. Hetzelfde volk. Ideaal. Hij zei wel, ja, we zijn als broeders. Ja, supergoed. En, Ongelooflijk, wat een mooi uitzicht hier. En we gaan eens even kijken of het echte Turken zijn. En dat kan je merken aan de koffie die ze schenken. Joke gaat het eens even controleren, die ruikt altijd aan de koffie. En als de koffie goedgekeurd is, dan is het een echt Turks restaurant. weet je, Weet je, nou, hij rookt niet alleen naar Turkse koffie. Het hij is- smaakt ook naar Turkse koffie. wel dat wel leuk hè. Verrukkelijk. Nou, dat zit dan weer een keer mee hè. Oh, wat vond ik dit even leuk. Een gelukje hè. Eindelijk is echt een Turkse koffie weer. Even kijken dat er geen auto aankomt. Nee, het is safe. Hoppa, gaan we de goede kant op. Is ook Ja. wel fijn Ja. dat we niet weer terugrijden per ongeluk. Het waren dus geen Turken, maar Azerbeidzjanen. Maar spraken vloeibaar Turks en ook Omdat- heel goed Engels trouwens. Ja, maar ze spreken Turks hè, in Azerbeidzjan. Het zijn, handig. Ja, Ja. maar lekker. Heerlijk. Maar was het geen Vriendelijk. wonder dat de thee echt... Korting hè. Wat dan? 44 was het, doe maar 40. Net als in Turkije. Ja. In plaats van voor je krijg je korting dan. Juist, inderdaad. Het is allemaal weer een dikke euro hè. Zo gaat dat. Ja. Wow. Even niet gezien. Een gat in de weg. Een gat in de weg. Maar daar kunnen we weer mooi langs. En sneeuw in de vette. Altijd goed. Oh, en het is zo mooi hier, zo mooi. Een uitzicht. Zie je uitzicht dan? Ja! Ja. Bijna Ik heb wel eens paardenbiefstuk een, gehad. Je kent wel een paard in de gang, maar hier hebben we een paard op de weg. Dat is weer anders. Yo, hey. Oh, er staan er nog meer. Ja, laat ze daar maar staan. Ja, maar Hier op de weg groeit geen gras. Daar hebben ze niks te zoeken. we gaan even puur geluk hebben, hè. Oh, oh en een koeien. Gaat in de weg. Bult aan de kant. Normaal. Bergen. Hoi. Hoi, het is zo mooi. Kijk, dat die kerkjes in me aanmaken. Die is niet mooi, die is van beton. Kerk in aantocht. Ja, die vind ik niet mooi. Dat is een betonnen kerk daar links. Ah. Maar die wel... Dat ik hem gezien heb. Ja, dat is geen mooie nauw. Ik dacht die boven op de bult. Oeh, nog meer paarden. Het zou mij niks verwonderen dat Als? dit een een skifabriek is. Skifabriek. Een skifabriek, want er gaat een hotel en daar is zou volgens zo mij een kunnen. hotel. Ja, en ja. daar is een hotel. Daar is een gat in de weg. Ja, ik hoop wel dat hij ze onder de sneeuw weghalen. De borden zie je ook wel allemaal campings helemaal in de sneeuw. Oh, lekker hè. Heerlijk man. Ja, kijk daarboven. Dat is helemaal vol met hotels, of niet? Ja, dat is allemaal skigebied. Ja.
En je ziet het, we gaan hoger en hoger. We zijn de 2000 meter grens royaal gepasseerd. En dan zien we een geweldig mooi ski-resort dorpje. Nou, wat houden we niet van? Skiën, dus dat gaan we zeker niet doen. En het is natuurlijk ook in de zomer, dus in het dorpje is de sneeuw allemaal weg. Maar als je kijkt in de bergen hier, dan ligt natuurlijk nog volop sneeuw. En dat is natuurlijk boven de 4000 meter. En daar gaan we natuurlijk niet rijden met de camper. Dit is al moeilijk genoeg, zoals je ziet. Onze voorganger die heeft er nog veel meer moeite mee. Want die heeft natuurlijk nog de originele Mercedes-vering. En wij hebben speciale luchtvering laten monteren. En voor ook andere veren, zodat we zeker weten dat onze Fiat Ducato deze wegen kan nemen. En moeilijk is het wel. Dat kan je gewoon zien. Dus of we veilig de overkant halen, dat is iedere keer afwachten wat er gaat gebeuren. We zijn benieuwd of we dit gaan redden. Wij zijn al 2260 meter hoog, weet je dat? Ja, zeker. We gaan Ja. echt hoog. Het is echt mooi. Fietsen sneeuw aan de zijkant. We gaan nog een beetje hoger, zie ik. Gewoon doorgaan. En wat gaat er nu weer gebeuren? Wat er gebeurt is het ijs en het sneeuw begint langzaam te smelten. En dat water wat naar beneden komt, dat moet natuurlijk weg. Nou, daar hebben ze van dit soort geulen van gegraven. Hier gaat het water gelukkig onder de weg door, want het kan er ook overheen. En dan wordt het heel anders. Wat een uitzicht. Leuk, hè? Oh, dat is mooi om te zien. Oh, dat gaat eronder door, dat water, Ja, onder dat sneeuw. Ja. En een kracht door dat water. Het gaat allemaal maar net goed, want veel ruimte is er niet op deze weg. Het is een beetje krap soms. Ja, goed. Soms. Kijk, bovenop die tunnel, hè, daar staan paarden te grazen. Zie je dat? Ja, ja, ja. Een werkpaard. Mooi paard. Oh, dat is mooi. Mooi? Ja, natuurlijk is het mooi. Maar als je op de details let en als je op die muren let, dan staat het echt allemaal op instorten. En kan ieder moment de hele boel naar beneden komen. Levensgevaarlijk is het hier. Ik snap ook wel een beetje waarom die weg zo lang duurt. 20 Maar kilometer. ik blijf het indrukwekkend vinden. Ja, Voor de bocht. ja. Moet kunnen. Die komt uit AM. Hoppa. Zo hé. Nou, moet je maar durven. Ik zie niks meer. Nee, die chauffeur ook niet. Voor ons niet, nee. Nee. Allemaal hoela, hé. Ja, kijk, ligt hij in de sloot ergens? Nee, Nou, hij weet is- ik niet, nog hij is er niet, wel dacht langs ik. gekomen. Het was geen AZ, maar een AM, hè? Nou, dat maakt niet uit wat het is, maar ik zal het niet durven. Nee. Kijk, daar beneden. Is toch wel leuk, daar moeten wij heen. Beneden. Ja, Maar kom je heeft bij hij de er nog rivier voor? uit. Nee, hij zit hier vlak voor deze auto, maar hij komt niet verder. Maar volgens mij schrok hij er zelf ook een beetje Ja, van. had hij hier een vernauwing niet verwacht natuurlijk. Nee. Maar dan nog, nou, hij is 3 meter opgeschoten. Ja, kijk, daar rijdt hij. Ja, dat zeg ik. Ja, Scheelt uit helemaal niks. Nee, uit Armenië kwam, dus zag ik AM'tje. Oh, kijk. Die is Nou, uit- we hadden het over een beetje mindere Weg. wegen. Hoe moeten we hier in godsnaam overheen? Ja, Jezus. pas op, want er zit een heel goed gat. Ja, ik zie het. Maar, een en al gaat. Ik wil wel zeggen, hè, van er zit geen gat. Nee. Die Een en al opmerking in is die waarschijnlijk gat, man. mooier nu dan er zit een gat in de weg. Maar, kijk. Hoppa. Dan heeft hij echt die vent geluk gehad. Nou. Ja. Ik ben mag benieuwd wat die lekker meneer hiervoor in de vrachtwagen zei. Ik geloof dat hij geen lieve dingetjes zei. Oh, kijk, wij worden ingehaald, zie je dat? Ja, ja, ja. Ja, dat scheelt een stuk. Ja, ja, het scheelt ook, want er komt er ook één Ja, aan, hè? kijk, ja, hij zit in de gaten. En aangezien Ja. het één en al gat is, valt mij nog eentje, want hij blijft Ja, stilstaan. het maakt niet uit waar je rijdt, het is overal ene chaos. Oh, mooi zo'n Oh, die BMW, durft- zo'n lage ja. BMW. Ja, mooi hè? Ja. Ja, van die Kijk, mooie kijk, hij spoilers houdt eraan. in en er komt nog een autootje aan. Ik denk, hij is er voorbij. Ja, ik Ja. las al dat er in Georgië heel veel ongelukken Ik gebeuren. kan me niet voorstellen. Nee, ik ook niet. Ongelooflijk, hè? Het gaat allemaal zo Ongelooflijk. netjes hier. Ja, er zit wel een gat in de weg, want we waren voor ons. Ja. Dan rij jij bijna door het gat. Ja, het maakt niet uit welke je pakt. Het is allemaal... Er is geen gat, zouden we zeggen. Wat een weg, wat een weg. Maar de Georgiërs krijgen hulp uit onverwachte hoek.
Ze krijgen hulp van de Chinezen. Wat zijn de Chinezen hier aan het doen? Die zijn een hele nieuwe snelweg aan het aanleggen, rechtstreeks naar de Russische grens. Nou, en als die ooit klaar is, dan zal het hier natuurlijk een heel stuk verbeteren. Maar daar hebben we nu natuurlijk helemaal niks aan. En de vrachtwagens natuurlijk ook niet. En er staan er echt honderden staan er hier in de rij. Het is ongelooflijk wat hier allemaal aan verkeer over dit weggetje heen moet. Dit hadden we echt niet verwacht. Maar ja, het is niet anders. We moeten het maar zien dat we het overleven. Kijk aan, zonder zichtbare schade naderen we onze eindbestemming. Stepansminda. Zo, we zijn in Stepansminda. Ze Of zeggen niet dat dan? het een beetje leuk moet zijn. Vast wel. Blijven hier een nachtje. Zeker als wij er zijn. Hè. Altijd leuk. De weg heen was heel leuk. Nou, wat een weg. Ja, beter dan die andere. Ja, wel, ja, iets beter. Maar geweldig is weer anders. Ja. En ook met de koeien, kijk, Oversteken oversteken wild. de koeien. Even kijken, wat gaat hij doen? Je weet het nooit. Nee, die wacht netjes af. Ja, kan ik niet zo hard. We moeten nog een plekje zoeken, vinden. Juist, dus we rijden eerst naar het centrum. En dan kijken we daar gewoon een beetje rond wat er te zien is. Er zal heus wel een plekje zijn waar de mensen hun auto neerzetten. Lijkt mij tenminste hoor. En dan gaan wij een beetje rondkijken wat er aan het doen is hier. Spannend. Het is hier iets kouder. Ja, 10 kilometer van de Russische grens. Ten zuiden, ja. Ten noorden van hiervan. Ja, dat Die maakt niet kant uit op. waar. Oké. Achter de heuvels. Ja, dat is de hoogste berg daar. Ja, 5000 meter. Daar gaat Ja. Joke morgen even naar boven klimmen, zei ze. Ja, jij gaat even naar de kerkje. Het kerkje, vanavond, dat was daar 1,5 uur links. de berg beklimmen. En dan zie je dus een stenen hutje met een paar schilderijtjes hangen. Hebben we al een paar keer gezien, dus doen we ook niet, vind ik. En ja, verder, we lopen hier een beetje rond. Ze hebben ook een waterval, die was wel leuk, zeiden ze. Ja, wij gaan naar de Dat is niet zo ver, waterval. daar hè? kan je heen rijden en het laatste stukje moest je lopen, 700 meter of zo. Dus Oh, kijk eens aan. dat was goed te doen. Ja. En we gaan een hapje eten. Voor de verandering. Dit is niet te Buitenshuis. geloven. Ja, Wij zoeken soms een andere parkeerplaats voor de auto, juist. waar we vannacht kunnen staan. En als wij elke keer als we uit eten zouden gaan, als we dat zouden filmen, hè, dan Kijkt niemand meer. werd het 3 uur per week film, denk ik. Dus dat doen we niet. Nee. Nou, ja, we zullen zien. Als het echt spectaculair is, natuurlijk wel. Dus het kan zijn dat ze ons vanavond een halve koe gaan serveren, dan filmen we het wel. Maar ik denk het niet. We zullen zien. Joke is eventjes de QR-code aan het scannen, want dan kan ze het menu zien. Nee, dat kan ik dus niet. Maar het gaat menu niet. Nee, maar Google Lens die doet het normaal Ja, goed. maar nu? De laatste keer in Turkije ook al niet goed. En ik Oh, krijg oh, altijd, als ik een oh, foto oh. maak, dan heb ik niks aan. Want Oh. als ik een foto maak, Die QR-code wil maar niet lukken. En Joke wordt daar behoorlijk chagrijnig van. Want er kan toch gewoon een menu op tafel liggen? Niet weer proberen? niet weer proberen. Doe de Helemaal camera gek maar uit, van. dat ik een hele lelijke kop. Zaggerijn. Weinig geef, ja. Maar gelukkig komt het allemaal goed en eten we hartstikke lekker. Oké, nou vertel. Gisteren hadden we van die lekkere salade. Ja, zeker. Hebben we nou weer besteld. Juist. En we hebben een chapipuli of zoiets. Nou, uit dit gebied. Uit dit gebied. Speciaal uit dit gebied. Nou, Met kaas en aardappels. ja. En wat voor vlees? Vlees niet. Geen vlees. Geen vlees. Nou, dan Kijk, doen bij we de het. koeien hier. Ja, denk het wel. Of alle koeien zijn nog omvergereden hier natuurlijk. Dat kan natuurlijk net zo goed. Nou, Ik ga kijk gewoon aan. met een groot eten. Ja, doe even netjes voor de film. Ja, heel belangrijk. We hebben uitzicht op Rusland. Nou, kijk, aan die kant hè. Die kant. Jij hebt gelijk, die kant. We Oké. hebben geen uitzicht op Rusland. Nee, nou goed, dan maar niet. Maakt me voor het eten ook niet uit. Dat was een lekker hapje. We gaan terug naar de camper. Maar wat we daar nou weer zien, grenst aan het ongelofelijke. De eerste rennen weg. Ja! Ga er eens achteraan. Ga er eens Nee, achteraan. er komen maar 2 andere vrienden plaatsen. Ja, wat gaan we doen? Wat gaan we doen? Nieuwe ezels maken. En ezels, daar houden we van. Dus we gaan maar eens eventjes bij ze op visite. Volgens mij is dat een mama met een kindje. Oh, ik ben een beetje bang voor ons. Lief hè, mama ezel met een jonkie. Nou, als dat niet aaibaar is, dan weet ik het niet meer. Dus dat moeten we maar eens even gaan proberen. Kijken wat er gebeurt. Volgens mij hebben we zo gevallen. Ze hebben het niet begrepen. Kom maar achter ons aan.
Ze gaan mee met ons. Dat is niet de bedoeling. En die ezels die achtervolgen ons gewoon. Zouden ze mee willen op reis in de camper? Ik weet het niet hoor. Die lopen gewoon op de weg, hè? Ja, dat durven wij niet. Ze komen eraan, ze komen eraan. Hij lijkt er wel op, hè? Ja, Kijk. Hij lijkt er wel op. ja, oké. Ja. We hebben niks wat we ze kunnen voeren. Nee. Yo, jammer. Hondenvoer was een suggestie. Maar moeten we nou ook ezelvoer meenemen? Terwijl jij net aan het wassen was, Ja, heb ik even een filmpje gemaakt. van. Wat ik gewoon getoeterde van vrachtwagens. Aha, En je dan kijken, allemaal koeien op de grote weg naar Oh. Rusland. kijk. En die wilden niet echt aan de kant. Dus die vrachtwagen die bleef maar toeteren. Dat, Ja, zo was- gaat dat. Dat was echt wel leuk. Echt luisteren wilden ze. Dat is Georgië. Ja. Maar als ik zo achter jou kijk, Ja, op die berg, ja, daar staat een kerkje. inderdaad. En daar zou ik vandaag wel heen willen. Daar gaan we. En we Daar kunnen even gelukkig heen. met de auto, zag ik, want er is een Stijl omhoog. parkeerplaats. Nou, heb je mooi geluk vandaag, hè? Nou, gaan we daar even kijken. We rijden eerst even een stukje het dorp in. Klein rondje. Want ik ga niet met een ijskoude motor meteen vol 10% de berg in. Dat is nooit goed. Dus even de motor een beetje warm rijden. Klein rondje het dorp in, omdraaien en dan weer hierheen. En dan volledig zo, hartstikke idee. Omhoog. Daar had ik als vrouw zeiden nooit bij stilgestaan. Nee, maar mannen Vertel, zijn wat- nou in één keer slimmer. Nou, Oh. te denken dat ze slimmer zijn, Oh. dat is ook slim. Oh. Maar, dus als een koude motor, wat moet die dan Koude doen? motor moet altijd eerst warm worden. Hè? Dat snap ik, maar een koude motor gaat die olie dan gek doen? met Nee de hoor, motor? nee. Maar gewoon als die warm is, dan is alles veel soepeler en is de olie dunner en gaat alles beter. Het is net een vrouw, eerst even opwarmen en dan naar boven. En Dan weet is je er wel, niks aan de hand. Dat. Tip van de vakman. Eerst de motor opwarmen voordat je vol gaat belasten. Dat scheelt echt kapitalen. Oh, dat zijn paarden, ja. Ik dacht eerst dat het koeien waren, maar het waren paarden. Overzekerde paarden, kijk. Paard wil ook niet aan de kant voor ons. Die hebben geen enkele haast. Nee. En zoals je hebt kunnen zien, deel je in Georgië de weg met de beesten. Dus van koeien, paarden, varkens, noem maar op. Alles zie je voorbij komen. Nou, ons motortje is gelukkig lekker warm gedraaid. Want dat moet ook wel, want we gaan meer dan 10% stijgen zometeen. Zelfs hier lopen de paarden. Zeker, Laten we nog even vergaderen. mooie plek. Ja, ze komen er wel aan, wees maar niet bang. Maar heel veel bendepoele paarden. Wassenval. Heel veel Hier vind ik al. niet leuk, de wassenval. Ik kijk niet, ik laat de camera even kijken. Want ik kreeg hem net even benauwd. Oh. We zitten heel hoog. Helemaal We los. zitten echt hoog. Kastelen en kerken, altijd bovenop een bult, hè? Ja, ik weet niet wat ze hadden. En hoe zal het aflopen bovenop die berg? Dat zie je allemaal volgende week. En wat zie je nog meer? Je ziet hele geweldige uitzichten. Erik gaat het avondeten voeren aan een paard. Dat is dan niet anders. Nou, Luister. En met die schuiven wat ik heb gemaakt. ja. En met mijn knie. En heus. Ik ga het risico niet lopen. En waar gaat Joker niet naartoe? Ook dat zie je volgende week in de nieuwe film van de YouTube-dokies. Vond je de film leuk? Geef even een duimpje omhoog. En als je nog niet geabonneerd bent, doe het dan nu.